je ziet die stier lijkt wel altijd zo. Ja, hij is gemiddeld. Dat is goede visvangwater in. Hij is nog vast, nee. Very good. Oh, nee. Als een blikje wat het zelf is. Ja. Je hebt het gezien. Ja. Op het blikje. Dan kan je stoppen. Oh, wat een beaut. Hey! Leg net je kopje op de man door hij zeil. Ja. Ja, ik denk wel.